Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6. Welkom bij dit examen uit 2024. En we praten over vraag 7. Laten we kijken naar de vraag. Let's look at the question. In de tabel in de uitwerkbijlage staan 3 uitspraken over de relatie tussen de overheid en de rechten van burgers. So 3 declarationen, 3 sayings about the relationship between citizens and government. En geef bij elke uitspraak, declarationen, aan of de uitspraak een klassiek of een sociaal grondrecht is. En doe dat met kruisjes te zetten. Ja, pone kruisjes. Ja, so derecho fundamental, particularmente libertad a surgir durante la verlichting y revolución francés. Dat is wat betreft de klassieke grondrechten en de sociale grondrechten. Gobierno a contribuir activamente na igualdad y libertad y ciudadanía. Dus de overheid draagt actief bij aan de gelijkheid en de vrijheid van zijn burgers. Ja? Uitspraak 1. Het is de overheid verboden om inbreuk te doen in de invloedvrije sfeer van de burgers. So, the government cannot interfere into the field of citizens. Het is een klassiek grondrecht. Een taak van de overheid is het zorg dragen voor gelijkwaardige ontplooiingskansen van alle burgers. Oportunidad de desarrollo igual. Ja, de overheid moet zorgen voor oportunidad de desarrollo igual. En de derde is ook sociaal. Het is een plicht van de overheid om zorg te dragen voor voorwaarden die de ontplooiing van de mens tot doel hebben. En de ontplooiing van de mens significa el desarrollo de gente. Ja? Dus we zien, de eerste, klassiek grondrecht, ja, gaat over de overheidsverboden om inbreuk te doen in de invloedvrije sfeer van de burgers. De rechten fundamental, particularmente libertad a surgir durante la verlichting y la revolución francesa. They are mainly meant to protect the citizens against the government. Dan de sociale grondrechten. Gobierno te contribuir activamente na igualdad y libertad de ciudadanía. De overheid zorgt actief voor de gelijkwaardigheid en de vrijheid van de burgers. En ook de derde, het desarrollo de gente. Het is een plicht van de overheid om zorg te dragen para el desarrollo de gente. De voorwaarden die ontplooiing van de mens tot doel hebben. En een ontplooiing van de mens is eigenlijk el desarrollo de gente. Ja, ik hoop dat het een duidelijk filmpje was. Ga naar deze folder in YouTube om de andere filmpjes te bekijken.